De Pruiloft van Kleine Juffrouw Muis Eens woonde er een gelukkige muizenfamilie naast een rivier. Er was een vadermuis, moedermuis en Kleine Juffrouw Muis. Na enige tijd was Kleine Juffrouw Muis volwassen. Dus dacht Vadermuis... Mijn meisje heeft een echtgenoot nodig. De koffers zijn gepakt. Biep! Kondigde Vadermuis meteen de volgende ochtend aan. We zijn weg op reis om een echtgenoot te vinden. Maar slechtste, beste, machtigste echtgenoot in de hele wereld zal goed genoeg zijn. Die nieuwsgierig vroeg Kleine Juffrouw Muis: en Wie zou dat kunnen zijn? Vader Muis keek een beetje minder zeker. Het is. Het is. De. De Zon, zei hij. Hij maakt onze dagen zonnig en warm en helpt de bloemen te groeien. Piep! We gaan hem. Vadermuis leidde de familie tot de top van de berg, waar de zon rustte. O, oh, meneer Zon, piep, riep Vadermuis. Wij willen u vragen wie het machtigste wezen in de wereld is. Machtig? Ik! onderbrak de zon. Wanneer meneer Wolk mijn gezicht bedekt, blokkeert hij al mijn licht en warmte. Dan ben ik niet machtig. In dat geval, uh, zei Vader Muis, zullen we praten met meneer Wolk? Ze besloten tot de ochtend te rusten, en toen zij wakker werden, zagen zij meneer Wolk rusten op de top van de berg. Vader Muis leidde de familie terug naar de top. Meneer Wolk, zei hij, ons is verteld dat u de machtigste bent van de wereld. Piep. Onderbrak de wolk. Wanneer de wind blaast, start het me helemaal door de hemel. Dan ben ik niet machtig. In dat geval veronderstel ik dat we maar met de wind moeten gaan praten, zei vader Muis. Laten we eerst even gaan ontbijten, stelde moeder Muis voor. De wind kwam net voorbij en pufte de wolk weg. Met een wind, riep vader Muis. Wij horen dat jij het machtigste wezen in de wereld bent. Machtig? Ik? Zuchtte de wind. Die muur hieronder kan mijn vlaag tegenhouden. Dan ben ik niet machtig. In dat geval gaan we praten met de muur, zei vader muis, terwijl ze de berg afklommen. Meneer muur, is het waar dat jij het machtigste wezen bent in de wereld? Ah, ik wenste dat ik dat was, zei de muur ah, Ik mag dan sterk lijken? Maar wanneer ik een kleine muis voel knagen aan mijn bakstenen, kan ik ieder ogenblik omvallen. O, oh, mijn beste, zei Vader Muis. In dat geval gaan we praten met een kleine muis. Langs de muur lopend vonden zij een jonge muis. Meneer Muis, zei Vader Muis. Wij hoorden dat jij het machtigste wezen van de wereld bent. Dat kan ik niet zeggen, antwoordde de kleine muis. Maar je bent machtiger dan de muur. Zei kleine juffrouw Muis. En de muur is machtiger dan de wind, voegde de moedermuis toe. En de wind is machtiger dan de wolk, vervolgde vader Muis. En de wolk is machtiger dan de zon, eindigde kleine juffrouw Muis triomfantelijk. Ik denk dat jij de perfecte echtgenoot voor mijn dochter zal zijn, zei vader Muis. En het schijnt dat zij je leuk vindt. Wil je met haar trouwen? De jonge muis zei verheugd. Ja! Ze trouwden diezelfde dag en leefden lang en gelukkig. Het einde.